Merry Christmas. Nee hoor, het is zo geen kerst meer. Gezellig dat je er weer bent. We gaan vandaag een buikspierkwartiertje doen. Today we'll have a lovely core session. And I bought this horrible ride-free music. So I can have some music. Because I really needed some music. Because it's been a while since I had some music in my workouts. So I hope you enjoy this takkenherrie, as we call it in Dutch. So today I have 8 exercises, a lot with the legs up, veel oefeningen. We doen 2 rondjes vandaag, dus ik hoop dat ik het kan onthouden allemaal. Ik heb net een video genomen. Today I will start with one of my favorite exercises to create a very small waist and very much control in your abdominal muscles. It's called the vacuum belly. So what I want you to do is place your hand on your belly and really suck it in. So suck your belly button to your spine. Really suck it in, creating a vacuum. Now you see my shoulders go up. This is not really nice for my neck, but if you feel you have to do it, it's okay. Just feel it. I usually say hold it for 20 seconds, but now I want you to contract, pulsing it. Dus ik wil dat je even intrekt en terug. Dus even intrekken, vasthouden, terug. So really use your waist a little bit to pull it in. Trek hem in, je bekkenbodemspieren vasthouden. En duw. Yes, maybe you want to round your lower back a little bit. I usually do it on all fours, but now I do it seated. Trek hem in en terug. En ietsje sneller. 7, in, 6, trek hem in, helemaal intrekken. 4 keer, 4, 3, 2 en 1. Oké, we gaan liggen op de mat. Today I have one dumbbell, but you can also grab something else. You just need one heavy book, something like that. That's okay. We gaan lekker liggen op de rug. Ik ga mijn benen in de lucht doen. Some of you are very, very stiff hamstrings. In that case, you can decide to bend a little bit. Just extend them as much as you can. What is important is keep the lower back pressed into the mat. And I'm reaching towards my legs, towards my feet. Helemaal omhoog, richting de voeten. En hou die spanning in die buik. So really notice the tension in the belly. Zet kracht. Come on. Woo. Yes. Reach. Adem uit. 7. 6. Helemaal omhoog. 5. Kom omhoog. 4. Kin op je borst. The channel in the chest. Shoulders op de mat. 4. 3. 2. 1. Hartstikke goed. We gaan de gewichtjes erbij pakken. So please grab your weights. In any shape, whatever. We gaan omhoog. So I'm off the mat with my shoulder blades. I'm not laying down. En nu ga ik mijn knie intrekken. En push. 9. En 8. Yes. Mijn schouders zijn van de grond. 7. Contract abdominal muscles. Keep your lower back pressed into the mat. A little higher. En 5. Keep going. En 4. Voel je hem? En 3. Oeh. En 2. En de laatste keer. Heerlijk. Oké. Leg je gewichtje achter je hoofd. Put your legs up. En nu komen we naar elkaar toe. En dan gaan we heel rustig open. So I want you to focus on your lower back. Keep it pressed into the mat. This is in order to avoid back pain. Dus probeer die rug plat te drukken. If you feel you cannot go any lower without keeping the lower back pressed, then you just do it not so low. 5, 6, 5, 6, 7, 8. Kom in en push. Adem uit. En een pull over. Komt ja. Pull. En terug. Blaas uit. Nog 8 keer. Eén count. 7, 6, het zijn er eigenlijk maar 4 dus, hè. Valt wel mee. 4, coming up of the chest, of the mat. 2, en de laatste keer. 1. Very, very nice. Sugar and spice, turn around. En dan zet je je gewichtje voor je op de grond. So please, put your weight on your mat. And now, I'm going into plank position on the elbows. Ik hou mijn billen actief, so really squeeze that butt cheeks. Pull in your belly, extending the legs, long legs.
En wat je nu kan doen is een beetje naar achter gaan. En nu tik je om en om de punt van de dumbbell. Yes. Keep going. But try not to move your hips. Reach. Hou vol je buik eens in. Hou die heupen recht en stil. Keep going. 8 counts. 8. En 7. En 6. Hou vol. En 5. Ga nog even door. 4. 3. 2. En 1. Heel goed. Dus hoe verder weg je arm uitstrekt, hoe meer die buikspieren op lengte komen tijdens aanspanning. En dat geeft resultaat. Dus je wil zo ver mogelijk. And you want to reach as far as you can. If you put it close, you will not get the eccentric contraction of your abdominals. And this is really worth it. Believe me. Okay, we gaan lekker liggen. No more weights. We gaan de voeten in de lucht doen. Let op, handen naast de billen. Schouders op de grond. En dan gaan we optillen en laten zakken. Rustig aan. Houd je rug weer in op. Houd je buik actief. En let's go. We lift it up one. En let down for four. Komt ja. Op. 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. Op. Lower your legs. En kom terug. 3, 2, 1. Nog 4 keer. Komt ie. 3. 1 en down. Dus je hoeft niet zo laag te gaan met je benen. Als je hem maar voelt in je buik, ga je rug in de mat. Oké, one more time, coming back. En knieën voor je borst. Wiggle your hips over de mat. Lekker even ontspannen. Helemaal goed. En als ik er dan weer klaar voor ben, pak ik mijn gewichtje. Dan ga ik mijn armen omhoog bewegen. Yes, kom op de mat. En bil. Up en bil, om en om. Shoulders off the mat, butt off the mat. Shoulders off the mat, billen van de mat. Woe! 8, 7, 6, lengthen the legs as much as you can. Come on, en 4, en 3, en 2, en relax. Heel goed. Kom lekker op je buik en dan gaan we dat gewichtje weer wegleggen. We hebben eventjes niet nodig. Let op, ik kom op mijn handen. Mijn handen staan recht onder mijn schouders. Ik krul mijn tenen in de mat. Look at my knees. My knees are 90 degrees. Dus het is not a plank. It's like a tabletop. Now please make your back straight and flat. And the shoulders are away from the ears. Dus haal de nek op lengte. Let op, wat ga ik doen? Mijn buik trek ik in, mijn bekkenbouwspier. En dan ga ik om en om shoulder tap. Without moving too much my hips. And it's difficult. Hou je buik actief ingetrokken. Ga nog even door. Zet door. Een laatste 8. Here we go. 8. 7. Je mag ook langzamer. Hoeft niet per se te maken. 4 more. 4. Back in. 3. 2. En de laatste keer. Zo. Mijn final exercise. En daarna ga ik naar ronde nummer 2. Doe je mee? Okay, my legs go up. Again, it looks a little bit like what we did before. Trek eerst je knieën voor je borst. Trek je benen uit. Let op, handen naast je billen. Leg lift up. Up. And now lower your legs. Come forward, scissor. Trek je buik in. 4, 3, 2, 1. Op. En scissor. Schouder van de mat, je shoulders are off the mat. Straight legs en op. En forward, scissor, scissor, scissor. 3, 2, 1. 8, nog 4 keer. 7, 4, 3, 2 en 1. Laatste keer. Hoep, hoep, hoep. Rug plat, back in. 5, 6, 7 en 8. Take a little break. Massage your lower back. Misschien vind je het lekker om even je lichaam uit te rekken. Maybe you want to give yourself a little stretch. Lifting your torso. En dan gaan we naar de tweede ronde. Ga je lekker meedoen met mij? De tweede ronde. En dan ga ik weer naar die vacuum belly. Maar dan pulsing, pulsing. Op de maat van de sink. Heerlijk. Oké,
Here we go. Trekking. In. In. Helemaal die navel naar die spine. Als het te snel gaat, doe het wat rustiger. Kan op 1, 2, 3 en terug. Kan ook, hè? Ga door. De schouders. Hou je laag. Open je borst. Yes. Trek hem in. Dus activeer die buikspieren. En probeer tijdens de oefeningen die daarna komen, ook echt even die buik in te trekken. Probeer die transversus, de binnenste laag buikspieren, te voelen. Hou. Trek hem in. Yes. 4, 3, 2, 1. Oké, we gaan verder met het circuitje. Lekker veel benen omhoog. Ontzettend veel plezier. Zo, we will start with a leg tap. Arm omhoog. Ready, steady. 4, 3, 2, here we go. Up, push. Buik is in. So coming up of the chest, of the mat. Trek je buik in. Denk aan je vacuum belly, hè? Now really integrate that vacuum belly movement. Suck it in. Let's go. Push. 8. 7. Zet door. 6. Kom ietsje hoger. Reach higher. Bam, bam. En 4. Let's go. Trek hem in. Don't forget to pull in your abs. 4, 3, 2, 1. Helemaal top. Ik pak mijn gewichtje. Zo. En wat ga ik dan doen? Ik ga mijn knie intrekken. I'm gonna go up with my chest. Now I want you to see the difference. What happens if I put my hands here instead of here? When I put my hands up, it's gonna be super, super hard. So if you can handle it, just do it, okay? So, knie naar de borst, kom omhoog. So, als ik meer doe, wel zwaarder. In, 9, en 8. Trek hem in, kom op, 7. 6, ietsje hoger met je borst, kom op. 5, 4, duw weg. 3, rug in de mat. Ietsje hoger, 2, en 1. Bam. Hartstikke goed. Leg even neer. So if you need a little break, no problem. Benen omhoog, ik ga een beetje andere volgorde. Armen in de lucht, komt die omhoog. Op, en billen. Zet door. Trek die buik in. Pull in your abs, be conscious about it. Zet kracht. Bam. Reaching. Dus let weer op de beweging van het bovenlijf. If I'm going up, it's going to be way harder if then instead of going forward. It's going to be easier. 4 keer. 3. 2. En een laatste. Alright, let's make a plank. And let's tap our weight. Dus ik ga lekker ver weg. Dat ik echt helemaal moet uitstrekken. Dat weet je nog wel, hè? Dat zei ik net namelijk ook al, hè? Yes, here we go. Squeeze your butt cheeks. And reach. Tap. Back in. Each time I tap, I pull in my abs. Woo! Zet kracht. Je nek is lang, je buik is in. Push. Zet door. Buik in. Laatste 8. Here we go. 8. 7. Kom op. 6. Hou vol. 5. 4, almost there. 3, trek hem in. Billen hou je stil. En de laatste keer. So I'm going to turn around again. Turn around, bright eyes. En dan ga ik mijn handen naar mijn billen leggen. Before I start, I'm lengthening my neck. Ja, het lijkt misschien dat mijn topje een beetje naar mijn oren is. Maar schouders zijn het niet, hè? Oké, here we go. Up. En down. En 4. 3. 2 en 1. En lift. Lower legs, buik actief, rug actief. 4, 3, 2, here we go again. Up. En down. Kom terug. 3, 2 en 1. Up. En laag, laag, laag. En kom terug, terug, terug. 4, 3, 2 en 1. Very nice. This is a nice order because this is kind of a warm-up. For this exercise, the pull over. This is like a more dramatic movement instead of the previous exercise. Okay, kijk eens even. Ik kom omhoog en I'm lowering the arms and legs. Heel rustig. En naar back. Rug in de mat. Gebruik dat gewicht. Trek je buik in. So, on the lengthening moment of this exercise, I want you to contract the abdominal muscles.
Kom omhoog. Yeah. Almost there. Een laatste keer. Lower. Helemaal goed. Die is best pittig. En je mag het natuurlijk veel langer doen, hè? Why the hell not? Just do it a little bit longer than I'm doing it. That would be nice. I would be so proud of you. Yes, send me a video. That would be nice. Okay, leg lifts. And 4, 3, 2, and 1. Lift. En duiken van de grond af. Rug in de mat. 4, 3, 2. Up. En down. Lower, lower, scissor. 4, 3, 2, 1. Lift. Scissor, scissor, scissor. En 4, buik in. 3, 2, and 1. Knieën voor je borst. Turning around. Gaan we op all fours. Hands and feet. 90 degrees knees. Pull your belly up. Use that vacuum belly. Schouders van je oren af. Oké, hou vast. Buik eens in. Tap. Come on. Boom. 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 Don't stop. You can do it. Blaas uit. Trek hem in. De laatste oefening. Laatste 8. Here we go. 8. 7. Come on. 6. Lachen. Hahaha. Ja, val in. Doe het. Doe het. 4. Come on. 3. 2. En relax. Geweldig gedaan. I love it. Nou, heerlijk. Ik hoop dat je een leuke jaarwisseling hebt gehad. Everybody, I see you soon. Tot kijk. Happy New Year.